Een rustige jaarwisseling in Zeeland en een dodelijk slachtoffer van de healingsessie waarschijnlijk door geweld om het leven gekomen. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Na bijna 10 jaar is de enige gesloten jeugdinstelling van Zeeland, de Vliethoeve, gesloten. De instelling in Kortgene ving jongeren met ernstige gedragsproblemen op. Straks antwoord op de vraag waar de jongeren nu terecht kunnen, maar eerst een terugblik naar de ups en downs van de afgelopen 10 jaar. De afgelopen jaren ben ik hier meerdere keren geweest. Onder meer toen het 5-jarig jubileum werd gevierd. Ik vroeg toen waar de jeugdinstelling dacht te staan over 5 jaar. Nu dus. Ik ga ervan uit dat we hier over 5 jaar staan. Dat heel Zeeland ons weet te vinden. Er is nou eenmaal een doelgroep, ook in Zeeland, die het niet alleen redt en die dat steuntje hard nodig heeft. Het liep anders. Zeeuwse jongeren met ernstige gedragsproblemen moeten nu op zoek naar een andere plek. Luister Ivo, zou jij voor mij de deur naar boven open kunnen doen? Jazeker. In de zomer van 2016 ging ik weer langs hier bij de Vliethoeve, maar toen was er weinig te vieren. De laatste tijd hebben wij de indruk dat het aantal voorvallen met jongeren van de Vliethoeve toeneemt. Ruiten ingooien, kassen vernielen, intimidatie. Hier achter mij bij de Spar diefstal. Hier staan we dan weer 3 jaar later. Hoe kijkt u als voorzitter van de dorpsraad nou terug op die 10 jaar Vliethoeve? Het is op ons afgekomen met de mededeling dat het een gesloten afdeling hier zou komen voor de jeugdzorg. En dat de burgerij daar niet of nauwelijks hinder van zou ondervinden. Dat was anders. Dat is wel minder geworden. Dat is wat meer onder controle gekomen, denk ik. Zoals het contact met het dorp nu geregeld is, zou je bijna zeggen, want als dat van het begin af aan geweest zou zijn, dan zou je haast zeggen dat het bijna jammer dat het weggaat. Nu is de vraag natuurlijk wat er nu gaat gebeuren. Heeft u al enig idee? Dit wordt verkocht, het is nu eigendom van Just. Er zit een maatschappelijke bestemming op. Zo gauw als die bestemming verandert, dan komt de gemeente echt in beeld. En ik ga ervan uit, in tegenstelling tot het verleden, dat wij dan ook echt in beeld komen. In het dorp leeft het wel. Wat gaat er nou met de Vliethoeve gebeuren? Dat de Vliethoeve sluit komt mede door financiële problemen bij de eigenaar van de instelling, waarop is besloten het te sluiten en te verkopen. Jongeren die normaal naar de Vliethoeve zouden worden doorgestuurd, worden nu ondergebracht bij instellingen in Brabant. Maar de behoefte aan dit soort instellingen neemt af, doordat de trend in de jeugdzorg is om zo vroeg mogelijk in te grijpen bij problemen met jongeren, zodat een lichtere vorm van hulp kan volstaan en er dus geen gesloten inrichting meer nodig is. Als de Zeeuwse bevolking zo door blijft groeien als nu, dan is Middelburg over 12 jaar de gemeente Terneuzen voorbijgestreefd als grootste gemeente van Zeeland. Terneuzen verloor 158 inwoners, Middelburg kreeg er 323 bij. En ook Goes is een sterke stijger met 435 nieuwe inwoners. En dankzij Goes en Middelburg steeg het inwoneraantal in Zeeland opnieuw, dit keer met 635. Dat blijkt uit de voorlopige bevolkingscijfers die de gemeentes hebben bekendgemaakt. Sluis is hekkensluiter met 167 inwoners minder dan vorig jaar. Een wegrestaurant moest het worden voor vogels. En daarom is in de afgelopen 2 maanden 1,3 miljoen kuub zand, oftewel 16 miljoen kruiwagens op de Roggeplaat in de Oosterschelde gespoten. Van de week is het werk afgerond en kunnen de vogels aanschuiven voor het buffet. Jaarlijks komen hier duizenden vogels op een trektocht langs om hier even een buikje rond te eten. Dat doen ze hier achter me op de Roggeplaat waar een rijk gedekte tafel ligt. Daarnaast is het landschappelijk ook ontzettend belangrijk, omdat hij een hele belangrijke functie vervult ook voor het toerisme in het landschap. We willen hier uiteindelijk geen badkuip. En daarnaast heeft hij een belangrijke golfremmende werking op het achterland. Dus de golven beuken als eerst op de plaat en zorgen ervoor dat er minder onderhoud nodig is hier aan de dijken. Als het ophogen van de Roggeplaat een succes blijkt te zijn, gaat het project als voorbeeld dienen voor andere platen in de Oosterschelde. Zeeland is op zoek naar technici op Curaçao. Een detacheringsbureau uit Terneuzen heeft zijn zinnen gezet op het Antilliaanse eiland. Inwoners spreken al Nederlands en zoeken werk, want de toekomst van de grootste werkgever daar, een olieraffinaderij, is onzeker. Dit ziet er misschien uit als een gezellige vakantie op Curaçao, maar Michiel van der Voort ging naar het eiland met een andere missie. Het komende half jaar zoekt het detacheringsbureau voor technisch personeel in Terneuzen waar hij werkt zo'n 40 à 50 mensen, die onder meer bij chemiebedrijven Dow of Yara aan de slag moeten. In Zeeland is nauwelijks nog technisch personeel te vinden, vandaar dat Van der Voort Curaçaoenaren heeft gesproken die nu nog bij een olieraffinaderij werken.
De toekomst van een van de grootste werkgevers van Curaçao is onzeker. Pas in 2020 weet de raffinaderij of ze een doorstart maken of niet. Maar veel werknemers hebben zoiets van, we gaan dat niet afwachten en zijn alvast op zoek naar een andere baan. Maar omdat het eiland zo klein is, hebben ze niet zoveel alternatieven. Dus probeert Van de Voortse warm te maken voor een baan in Zeeland. Hij plaatste in het voorjaar deze advertentie in het Antilliaans Dagblad, waar nog steeds op wordt gereageerd. De eerste gesprekken zijn inmiddels gevoerd. Mensen die het hart op de tong hebben, die ook soms in shock waren omdat ze hun hele baan verliezen, hun hele leven eigenlijk verliezen. Sommige mensen werkten 20, 30 jaar op de raffinaderij. Ja, er zat wel wat emotie bij inderdaad. Ja. Het mogelijk sluiten van de raffinaderij is niet de enige bijkomstigheid om 8000 kilometer van huis op zoek te gaan naar personeel. Curaçao spreken Nederlands, hebben vaak een Nederlandse studie gedaan, zijn daarna teruggekeerd naar Curaçao. Dus dat maakt natuurlijk wel dat het heel interessant is. Dus dat was wel 1 op 1 dat ik dacht van ja, dit is wel interessant om research op te doen. En zo is eigenlijk het project ook ontstaan. Maar of het zo makkelijk is om deze mensen daadwerkelijk naar Zeeland te halen? Dus ze komen met hun gezin naar hier toe, moeten hun huis verkopen daar. Huizen verkopen is ook wat minder makkelijk vanwege de economische toestand in Curaçao. Dus aan de ene kant ja, het is makkelijk om mensen naar Zeeland te halen. Maar als je alles meerekent, de impact en de gevolgen en waar mensen rekening mee moeten houden, is het wel wat moeilijker. Maar dat heeft de recruiter er graag voor over. De mensen zijn namelijk hard nodig in Zeeland. Toch denkt hij niet dat dit dé oplossing is voor het personeelstekort in de technische sector in Zeeland. Ik denk wel dat het een oplossing is. Dus we kunnen er wel een gaatje daarmee vullen in het tekort wat we in Zeeland hebben op technisch personeel. Maar goed, je moet altijd blijven kijken naar andere oplossingen en verder kijken, innovatief denken. Dat is wat we in dit geval ook hebben gedaan. Dus het zal zeker niet dé oplossing zijn, maar het is wel iets wat toch weer een stukje helpt in de goede richting. De eerste stap is in ieder geval gezet. Het uitzendbureau gaat nu met 20 Curaçaoënaren aan de slag. Bij een bedrijfsongeluk op een boerderij in Scherpenisse is dinsdagmorgen een man om het leven gekomen. De politie meldt dat bij het ongeluk op de Hartogsweg 2 landbouwvoertuigen waren betrokken. Hulpdiensten werden rond 9:30 opgeroepen, maar zij konden niets meer voor de man doen. Hij overleed ter plaatse. Wat er precies is gebeurd is nog niet duidelijk. Mountainbiker Milan Vader, dressuurruiter Hans-Peter Minderhout en wielrenner Antoine Tolhoek gaan uitmaken wie er Zeeuws Sportman van het jaar wordt. Sport Zeeland heeft op de valreep van het oude jaar de kanshebbers bekendgemaakt van de jaarlijkse sportprijzen. In de categorie Sportvrouw van het jaar zijn er 4 kandidaten. Dressuur-Amazone Janine Nieuwenhuis, mountainbikester Anne Terpstra, motorcroster Nancy van de Ven en tennister Leslie Patinama Kerkhoven. Een volledig overzicht van de genomineerden vind je op onze website omroepzeelandsport.nl. Geen grote incidenten tijdens de jaarwisseling in Zeeland. Dat is de conclusie die de hulpdiensten trekken. De brandweer moest weliswaar vaker uitrukken dan vorig jaar, maar het ging vooral om kleine incidenten. Het is inderdaad een relatief rustige jaarwisseling geweest, ook als je kijkt naar het aantal incidenten. Dat fluctueert, je zou kunnen zeggen die zijn gelijk aan vorig jaar. En als je het heel precies wil weten, dan hadden wij vorig jaar 281 incidenten waarop wij ingezet hebben. En dat waren er nu 276. Er zijn 4 mensen aangehouden in verband met de jaarwisseling. En vorig jaar waren dat er nog 5. Wat wij wel samen kunnen meegeven is dat het beeld relatief rustig is geweest in Zeeland. Maar ik denk dat het ook wel mede te danken is aan de grote inzet vooraf vanuit gemeenten, politie en OM. En ook tijdens de dag en de avond en nacht zelf. De brandweer had de handen vol aan kleine brandjes. Totaal moesten ze 89 keer uitrukken en dat is 10 keer meer dan vorig jaar. Het ging vooral om kleine brandjes, zoals in containers of prullenbakken. In Middelburg was er brand in een woning. Die werd veroorzaakt door vuurwerk. Er raakte niemand gewond. Zeker 16 mensen moesten zich laten behandelen aan verwondingen die ze opliepen bij het afsteken van vuurwerk. Maar het was tijdens de jaarwisseling natuurlijk vooral feest. Zoals bij zorgcentrum Het Gasthuis in Middelburg. De bewoners kregen daar een privé vuurwerkshow en net iets eerder dan verwacht. Dit is eigenlijk het eerste jaar dat we zo vroeg vuurwerk hebben. Hè? Andere jaar is meestal tegen de jaarwisseling. Maar nu is het hartstikke mooi. Leuk hoor. Ja.
De meeste van onze cliënten zijn natuurlijk vaak moe aan het einde van de dag en liggen meestal wel rond een uur of 10, 11 op bed, soms nog eerder. En nu waren ze nog net na het eten, na een maaltijd, zo tussen het naar bed gaan en koffie drinken. En waren ze nog redelijk fit en konden ze het ook allemaal goed zien en konden ze er ook goed van genieten. Mevrouw, wat vond u van het vuurwerk? Leuk, mooi. Wel kort, maar mooi. Echt genoten hoor. We nemen die mee en anderen mee. Vooral de mensen in de rolstoel. Dat is makkelijk. Op die manier hadden ze toch nog een jaarwisseling met vuurwerk en konden de ouderen bijtijds naar bed. De man die vorig jaar overleed na een spirituele ceremonie in IJsendijke is waarschijnlijk door geweld om het leven gekomen en niet alleen door het gebruik van hallucinogene middelen. Dat is te lezen in de tenlastelegging van het Openbaar Ministerie. Die houdt een 37-jarige man uit Terneuzen verantwoordelijk voor de dood van de man. Volgende week moet hij voor de rechtbank verschijnen. Er zijn nog 2 verdachten in deze zaak. Zij zitten niet vast. Het slachtoffer was een 34-jarige man uit Oudewater in de provincie Utrecht. De 3 mannen worden ervan verdacht de deelnemer tegen de grond te hebben gewerkt en met kracht de nek van het slachtoffer te hebben afgeklemd en daarnaast de neus en mond van de man te smoren. Dat zou uit de sectie zijn gebleken. Het is waarschijnlijk dat de man in bedwang moest worden gehouden omdat de middelen die hij had gebruikt niet goed vielen. En het had wat voeten in de aarde dit jaar. De inschrijvingen van de wandelmarathon. Inmiddels is hij vol en zouden alle problemen verholpen moeten zijn. De wandelmarathon van Burghaamstede naar Zoutelanden, de dag na de kustmarathon, is zeer geliefd. En normaal gesproken zijn op nieuwjaarsochtend alle 5000 startbewijzen vergeven. Maar door een storing op de website van de organisatie ging er van alles mis. Honderden mensen kregen geen bevestigingsmail na betaling en dachten dat hun inschrijving mislukt was. Dus schreven ze zich nog een keer in. Kort na middernacht leek de marathon daardoor al uitverkocht, maar in werkelijkheid waren er maar 3500 aanmeldingen. Bent u er nog? De organisatie meldt nu dat alle dubbele inschrijvers het te veel betaalde geld terugkrijgen en dat de wandelmarathon inmiddels wel echt vol zit. De gewone marathon kan nog wel, net als alle onderdelen van het marathonweekend in oktober. De Zeeuwse klederdracht verdwijnt. Mannen in dracht kennen we al lang niet meer, maar het aantal vrouwen in traditionele Zeeuwse kleding neemt nu ook in rap tempo af. Nog maar 23 Zeeuwse dames dragen het dagelijks. Dit is Janna Meerman uit Arnhemuiden. Sinds haar 5e altijd in dracht. Ook al is ze 92, het aankleden kost haar geen moeite. Nee, daar heb ik geen last van. Tot heden toe. Nee. Dat is anders voor mevrouw Jans Willemsen uit Grijpskerken. Bijna 99 en inmiddels niet meer zo mobiel, waardoor het traditionele aankleden moeilijker gaat. Daarom smokkelt ze een beetje, om de muts wat makkelijker op te kunnen zetten. Ik heb het aan elkaar gezet. Bij spelden. En nu kan ik dat zo opzetten. Het moest, maar ik kon me daar niet bij gebruiken. Juwelier Piet Minderhout uit Westkapelle is gespecialiseerd in streeksieraden. En veel van de vrouwen zijn klant van hem. Al ruim 30 jaar houdt hij een telling bij en weet waar we ze in Zeeland nog kunnen zien. Er zijn er, ik denk, 7 nog in Arnhemuiden dan te vinden. 4 bijvoorbeeld op Achterkerken, 3 in Westkapelle. En ja, dan wordt het een soort toto-uitslag. Bijvoorbeeld 1 op Grijpskerken, Middelburg 2. Maar dan kom je snel in verpleeg- en rusthuizen terecht, waar er dan ook nog eens 1 of 2 kunnen zitten. Mannen in Zeeuwse dracht zijn er sinds 2003 al niet meer. Maar ook het aantal vrouwen neemt snel af. 30 jaar geleden waren dat er nog ruim 1000. 2 jaar geleden 40 en nu zijn het er nog 23. Het zijn allemaal eigenlijk steenoude dames die het nog volhouden. En ja, het is natuurlijk gewoon een soort afvalrace. Je doen er niks aan. Ik vind het heel jammer. Maar dat komt niet meer terug. En in werkelijkheid ligt het aantal vrouwen die volledig in dracht gekleed gaan nog lager. Omdat bij deze cijfers ook de vrouwen zijn meegerekend die de muts of het jak niet meer dragen, omdat het te bewerkelijk is om aan te doen. Maar om dit culturele erfgoed voor de toekomst te bewaren, heeft coupeuse Wilma de Groot wellicht een oplossing. In Volendam is het al jaren een attractie. Snel samen op de foto in een typisch streekdrachtkostuum. Zoiets zouden we in Zeeland ook moeten hebben, zegt coupeuse Wilma de Groot uit Koudekerken. Zij is gespecialiseerd in het maken van streekdrachtkostuums. Dit is er dus nog niet en dit brengt je wel weer dichter
bij het stukje cultuur en het stukje cultureel erfgoed, wat er dus gewoon heden te dagen op straat niet meer te zien is. Ze onderzoekt of dit mogelijk is en heeft alvast een pak gemaakt waarmee het volgens haar zou kunnen. Op deze manier die ik bedacht heb, ben je eigenlijk misschien in 5 minuten aan en uitgekleed. Want dit gaat een stuk sneller. En het klopt, we klokken nog geen 5 minuten. Of dit idee ooit werkelijkheid wordt, is nu nog niet te zeggen. Mevrouw Willemsen zou het in ieder geval toejuichen. Dat zou ik zeker. Maar dan blijft het nog. En anders, dan verdwijnt het bijna helemaal. De gemeenteraad van Tholen heeft de landsadvocaat ingeschakeld voor de rechtszaak rond zwembad De Spetter in Tholenstad. Oppositiepartij PVV wil 200 geheime stukken over de renovatie van De Spetter boven tafel. Maar de meerderheid van de gemeenteraad wil die geheim houden. Zwembad De Spetter is gerenoveerd voor €1,5 miljoen, maar moest de afgelopen zomer zo'n 15 keer dicht omdat de zuiveringsinstallatie niet goed werkte. De PVV is verbaasd over de inzet van de landsadvocaat, omdat hij normaal alleen over ernstige bestuurskwesties gaat. Het was het gesprek van de avond tijdens de nieuwjaarsreceptie van de gemeente Capelle. De zoektocht naar een nieuwe burgemeester. Of eigenlijk de mislukte zoektocht. En dat er na 2 mislukte sollicitatierondes nog geen geschikte burgemeester is gevonden, levert nog geen crisissfeer op. Ons college functioneert goed, de gemeenteraad functioneert. Alles loopt zoals het loopt. Alleen we moeten nu nog op zoek naar een nieuwe waarnemend burgemeester voor Huub Hieltjes. En die zal beslist gevonden worden. Deze maand nog overlegt commissaris van de Koning Han Polman met de gemeenteraad over hoe het verder moet in Capelle. En wat doet John van Haver in dat bushokje in Kamperland? Ik wacht op de bus die nooit komt. Was het in november nog een eitje om met de bus van Kamperland naar Goes te gaan, is dat nu een stuk lastiger. Sinds de nieuwe dienstregeling zijn er 3 haltes in het dorp opgeheven en is alleen de bushalte aan de Molenweg nog over. En daar is John van Haver boos over. Nou, gefrustreerd is een groot woord, maar wel een beetje pissig. Van Haver maakt zich vooral zorgen over de ouderen in het dorp die slecht ter been zijn en nu een stuk moeten lopen naar de bushalte. Daarom nam hij contact op met het provinciebestuur en de gemeente Noord-Beveland. Vroeger was het openbaar vervoer voor de mensen, maar nu zijn de mensen er voor het openbaar vervoer. En dat is wel even een omgedraaide zaak. En hun zullen bepalen waar de haltes en de bussen stoppen. Ja, zo werkt het niet. Connection laat weten dat de haltes zijn geschrapt, zodat de bus eerder in Goes kon zijn. En zo bent u weer helemaal bijgepraat. Fijne avond en tot morgen.